Oké, Bo gaat nu hier ingaan en dan komt hij dus in de andere. Dit is pas gek. Nu is het andersom. Ik weet dat niet, maar dat is heel raar. Ik heb een als dat koeken verkoopt. Goedemorgen dames en heren, welkom bij weer een gloednieuwe vlog. Ik ga hier even het gordijntje open doen, want het is wederom een prachtige dag. Kijk eens, gewoon, ze blijven ons gewoon verbazen. Iedere keer denk ik, nu gaan we echt grijs weer hebben. Maar september is echt al een goede maand geweest. Oh, het is trouwens zelfs oktober, wat zeg ik? Oktober is ook gewoon nog steeds lekker. Dus daar ben ik wel heel blij om. Ik ben net gedoucht, ik ben net de douche uit. Ik heb net ook even een ontbijtje op. Bo die is er vandoor. Ik denk dat hij zelfs ergens terugkomt, want hij is naar de nagelstylisten, noemt dat denk ik. Even nieuwe nageltjes zetten en dan is hij zo meteen ook weer hier. En dan gaan we iets leuks doen voor vandaag, want normaal, zoals ik gisteren ook al zei, had ik vandaag iets vet gepland. Of hij is vet, gewoon iets leuks gepland. Alleen dat is verplaatst naar volgende week, dus we gaan even kijken wat we kunnen doen vandaag. Kijk eens mensen, wat een heerlijke dag weer. Oh, goh, zeg. Het is te zien dat Bo hier weer ingereden heeft. Dat is ook logisch, want het is haar auto. Maar we gaan er vandoor. Bo komt zo meteen ook instappen. En dan gaan we naar Maastricht, want wij willen al heel lang iets doen eigenlijk. Dus, en ja, vandaag is een perfecte dag, we hebben niks opstaan. Het is eigenlijk wel... Normaal doe je dat wel bij andere weren, denk ik, maar maakt niet uit. Want we gaan sowieso daarna ook de stad in. Maar we gaan naar een museum. Dat klinkt waarschijnlijk heel saai. Maar we gaan naar zo'n optisch illusie museum waar je zo allemaal gekke dingen kunt zien. En ja, ik heb het nog nooit gedaan. Ik heb er wel al dingetjes van gezien op TikTok en zo. En op internet natuurlijk. En dat lijkt ons wel eens leuk om te doen. Dus ook voor de vlog is dat wel grappig, denk ik. Gaan we daar eens kijken. Daarna kunnen we nog een beetje Maastricht in. Nou ja, zoals ik al zei, normaal doe je een museum denk ik op een iets regenachtigere dag. Maar ja, maakt niet zoveel uit. Ik ben echt blij dat de zon schijnt. En zoals ik al zei, daarna gaan we toch nog de stad in. Dus dan is het natuurlijk wel top dat de zon schijnt. Maar ik heb er wel echt zin in. Bo komt er ook aan. Zeg, kijk eens. Ik zit hier met autosleutels te zoeken. Jij zit al lang in die auto. Heb je er ook zin in? Ja. Heb je dat ooit al gedaan eigenlijk? Nog niet. Ja, Technopolis, maar dat is wel anders. Ja, dat is anders. Dat is, ja, dus nee, ik heb een auto. Technopolis heb ik ook al gedaan, inderdaad. Met scholen, denk ik. Ja, ik heb daar super veel zin in, mensen. Ik ben echt benieuwd wat we daar allemaal gaan zien. Eigenlijk hebben we toch echt geluk, hè, dat dit zo kort bij is. Dat we gewoon maar 3 kwartier moeten rijden, of zelfs minder. We hebben echt minder gereden nu, ja, volgens mij. En dan zijn we al in Maastricht. Klein windje hier, maar dat maakt niet uit. Dus wel, zit je ook zo verrast door het weer de laatste dagen dat het zo warm is? Iedere ochtend kom ik buiten en dan is het gewoon open lucht en nog echt lekker warm. Dus we lopen nu ook gewoon nog lekker chill in onze hoodies. Nee, niks te klagen inderdaad. Bo en ik zeiden al, mensen, het ruikt hier gewoon naar kibbeling. Iedere keer als we in Maastricht komen, dan ruikt het naar kibbeling. Maar het zijn altijd die kraampjes. Daar van achter staat er ook weer eentje. Maar vandaag zijn er nog niet zoveel. Zou dat elke dag zijn? Ja, elke echt? Dag. Ja, ja. Alleen aan middag dan? Misschien is dat straks pas. Kan wel. Maar goed, als het goed is, dan moet het hier ergens zijn, het museum. Ik denk dat ik daar al iets zie staan. Oh, ik dacht dat dit van het museum was, maar dit, volgens mij heet dit gewoon zo. Mosaiforum, of zo. Om te weten waar de winkels zijn. Ja. Ah, of is het hier? Dit is het. Museum. Oei, zou dat Halloween zijn? Nee, het is wel Museum of Illusions, dus hier moet het zijn. Oké, we hebben even tickets gekocht. Dit is het eerste wat we kunnen doen. Oh. Kijk, nu moet je meekomen. Dat zijn allemaal kleuren. Ik moet een foto maken. Kijk. Huh? Wacht, misschien moet jij eens even alleen doen, kan ik filmen? Kijk. Dan heb je allemaal die kleuren. Oh, dat is zo cool. Kijk, je staat hier 3 keer. Oh, op camera is dat nog gekker. Wow. Oké, Bo gaat nu hier ingaan en dan komt hij dus aan de andere kant eruit. Wat ga je wel zeggen? Oh, wat? Gaat je wel doen dat ik hier inga? Ja, waarom niet? Is een verrassing. Is een verrassing. Doe eerst dat. Check dit. Past hij er niet door, zo ja. Ja, leuk. En hier zit ze. Wat, zo zit je hier. Hallo? Oké, Bo doet even... Bolt het even de deur dicht van dit hok. Wow, dit is gek. Overal spiegels gewoon. Wow, dat is wel spacend, want je ziet niet zo goed waar je uit moet of zo. Ja. Want ook eens, ja, kom eens. Maar jij moet duwen. Ik weet niet of je mij langs hier kunt. Oei, wacht. Want jij is alleen. Nee, jij is te duwen. Dit is gek, hè? Ja. Als je dan heel veel rondjes draait, dan weet je niet meer wat de uitgang is. Als ik zo meedraai. Ja, dat is gek, hè? Oeh, dat is maar dit is nog een beetje... Al uw angles te zien. Dit is denk ik nog een beetje het minste van het museum. Zelfs gaan we echt in zo'n tunnel die ronddraait en zo. Ja, tuurlijk. Maar die vrouw zei wel...
dat echt misselijk kan maken. Dus ik ben wel benieuwd. Oké, ik sta nu in een hok en dit is zo'n hok. Ja, laat het maar gewoon zien. Pak jij de camera even mee? Kijk eens hier. Maar wacht, ik kom. Dan gaat niemand schudden. Jawel, je zegt dat je dat met twee moet doen. Blijf staan. Ja, kom maar. Nee, dit is pas gek. En nu is het andersom. Ik zo heel groot ben. Maar ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet. Ik ook. Ja, dat is wel gek. Ja, zo'n dingen vind ik wel cool. Maar wij zien dat niet als we hierin staan. Ik denk dat je dat goed gaat zien op camera wel, hoor. Ja, ik wil eens kijken. Wow, dat ziet er echt gek uit. We hebben even de beelden even bekeken. Als ik daar sta, dat is echt grappig. En zie je GoPro daarop. Ja. Maar als ik daar sta, lijkt dat echt grappig, hè? Wow, maar wel gek hoe dat zoveel verschil heeft. Ja, dat is gewoon door die muren en zo. Hè. Kijk, nu lijk je ook weer heel groot. En jij lijkt heel groot. Zullen wij eens? Zou je dat zo ook zien? Leuke kamer. Dit is echt de meest gekke spiegel die ik ooit heb gezien. Ja, dat is gek. Laat me zien. Laat eens kijken. Kijk, ik heb mijn camera rechts vast, maar de spiegel, dat is zo'n omgekeerde spiegel. Dus dit is hoe je er echt uitziet eigenlijk. Ik zie jezelf zoals anderen jou zien. Ja, gek hè? Ja, dat is echt nog iets met... Ik weet niet hoe ik dat... Kijk, dit is links mijn hand en die komt rechts op de spiegel. Heel gek, maar dit is cool. Dat is zo'n omgekeerde kamer. Cool hè? Wow, dit is ook spacend hoor. Oh, wat joh, daar kun je zo doorwandelen zogezegd. Dan kun je zo kijken. Oké, dit is best moeilijk over te brengen op de vlog, maar normaal staat deze kamer dus zo. Kijk. Wacht, ik ga een foto maken. Nee, ja. Ik weet het ook niet. Ik heb door hoe het werkt. Maak eens gewoon een foto. En dan leun ik zo gezegd. Zoiets? Ja. Maar het is best nog moeilijk. Wow, kijk, zo ziet het. Ik kan best denk ik de foto even in beeld doen, maar... Dan krijg je dus van dit effect. Wow. Dit is spacend, hè? Wow. Dit, doordat we dus schuin staan, denkt ons evenwicht. Ja, zie. Ons evenwichtsorgaan denkt dat we zo moeten staan. Dat is heel raar. Ja. Dat is gek, hè? Wow. Je moet niet te fel bewegen. Zie, want eigenlijk staan we zo. Kijk. Dat is echt gek. Wow. Heel raar dit. Nou, dit soort dingen is moeilijk over te brengen op camera, denk ik. Maar voor ons, als we hiervoor staan, draait gewoon alles. Alles draait rond. Dit is misschien wel een leuk misschien... voor de vlog. Je mocht alleen de kleur zeggen en niet het woord. Ah. Zal ik het proberen? Ja, dus. Groen, rood, blauw, geel, blauw, zwart, rood, blauw, groen. Of is het andersom? Nee, het is zo wel, denk ik. Ja, want andersom is te makkelijk. Gewoon aflezen. Maar inderdaad, mensen, je mocht alleen de kleur zeggen en niet het woord wat er staat. Dat is te makkelijk anders. Dus het is groen, rood, blauw, geel, blauw, zwart, rood, blauw, groen. Kijk, dit is ook echt heel gek. Hierboven hangt dus zo'n plaatje. Het is even groot als het bovenste. Maar ook even groot als hieronder. Maar daaronder is hij dan weer groter. Dat is gek, hè? Ja. En daarboven is hij dan weer kleiner. Dat kan toch niet? Zit je dat goed op camera? Ja, je ziet dat perfect. Kijk, even groot. De bord hangt langs. Even groot. Even groot. Daar ook weer even groot. Hier dan weer groter. En hier weer kleiner. Dat is net hetzelfde bij dit, hè. Kijk. Het zijn twee aparte dozen. En toch is dit stukje past perfect hier. Kijk. Ja. Maar ook perfect hier, hè. Ja. Hoe spacend is dat? Heel raar. Daar snap ik echt niets van. Dit is ook heel apart. Ik dacht eerst dat hier niks hing, maar als ik korter ga, kijk. Dan overal waar je kijkt, ziet je iets. Heel apart dit. Dit was ook lachen. Ik zal even een paar foto's in beeld laten komen van dit. Dit is eigenlijk een stoel. Ja, ik leek echt heel klein, maar andersom ook. En het is dus, als je van daar ergens uit staat, een stoel en dan kun je zo. Het is allemaal met perspectief, is eigenlijk echt grappig. Dit is echt heel spacend. Wow. What the fuck? Hallo. Wow. Holy shit. What the fuck. Heel dat ding draait, precies.
Wow, dat is heel raar. Kom, kom. Wow. Schat, schat, schat. Zou je dat camera zien? Ik weet dat niet, maar dat is heel raar. Dat lijkt alsof alleen dit draait. Het draait helemaal rondjes. Wow, maar je moet blijkbaar zo balanceren. Maar schat, what the fuck, dat is heel raar. Film mij eens uw tanden. Oh. Film mij eens. Ik kan niet. Op camera ziet je dat niet, denk ik. Ik weet dat niet, dat is heel raar. Doe eens balanceren. Nee, dat gaat niet. Ja, doe. Wow, dat is zo raar. Kom, we gaan maar hier. De deur moet nog wel toe, toch? Nee. Kom. Oh, dit is ook wel een beetje eng, eigenlijk. Dat was gek. Oh, dat was echt heel spijzend. Wat heb ik net gezien? Dat was het meest spijzende van wat hier is, volgens mij. Dat was... Ik ging helemaal zo. Ja, maar je wilt je zo vastpakken aan die leuning, hè? Zijn ik het nu zijn hoofd laten onthoofden? Hoger, Senne, hoger. Ja. Ja, nee. Kijk, dit is ook wel best gek. Het lijkt dat deze blauwe lijn langer is als die. Maar als we dan weer een pennetje hier gaan houden, kijk. Dit is even lang. En dit is ook even lang. Maar gewoon omdat dat zwart zo staat hier, lijkt dit kleiner. En we zijn alweer buiten hoor. Wat vond jij ervan? Leuk. Ik vond het leuk. Ik had zo iets meer dingen verwacht die we konden doen, zoals die tunnel. Ja. Echt zo van die hele coole dingen. Maar het was wel leuk. Het was leuk zeker. Om eens gezien te hebben. Leuk om eens gezien te hebben, inderdaad. Als jullie nog zo vette museums weten trouwens, laat het dan vooral weten in de reacties. Er is in Brussel nog zoiets, een ballonnenmuseum of zoiets. Kunnen we misschien ook eens doen. Dat is wel vet. Het is misschien nog niet echt super koud, maar een warme chocolademelk. Is top. Is gewoon top. Is gewoon altijd top. Kijk, lekker hoor. Ja, maar ze matchen niet. Het zijn paarse nagels. Jawel. We zitten hier dus nu op terras, mensen. En daar van achter, ik weet niet of jullie dat kunnen zien, maar daar wordt dus nu een leuning van de trap geverfd. Maar ik vraag me dan af. Ja, nee, maar wat als iemand dat thuis vast niet? Dan heeft hij gewoon een handvol verf. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien van hier hoor. Er staan alleen zo twee kegeltjes daar. Daar? Ja, alleen twee kegeltjes. Maar ja, daar denk je toch niet aan, van die leuning is geveiligd. Oh, dan heeft iemand dat gewoon vast. Sowieso iemand gaat dat zelfs nog vast hebben. Ja. Oh, dat lijkt me echt wel grappig. Kijk op film dan. Oh, het mooie Maastricht. Leuk hè? Heel leuk. Hoe was de chocomelk? Ja, lekker. Beter dat je deelt naar een kont van een meisje. Schat. Dat kun je toch niet zeggen. Ja, de hoe noemt dat, serveerster? Die had best wel... Maar goed, laten we even naar Camera Express gaan. Daar heb ik wel zin in. Even... Ja, maar alleen. Zeg, kom. Nee, het is gedaan. Het is gedaan. Jij vond het ook. Ja, ik zat er niet aan te staren. Ja, ik toch ook niet. Nee, mij niet. Nee, maar mensen. We gaan even naar de Camera Express. Die zit daar trouwens. Even camera shoppen. Altijd leuk, schatje. Dat hebben wij toch eigenlijk ook niet, hè? Zo van die gezellige straatjes langs het water. Ik vind dat wij te weinig water hebben in Hasselt. Ja, snap je? Dat maakt het zo meteen gezellig als je hier zo naast kunt wandelen of zo. Maar niet zoveel. Niet zoveel, inderdaad. We hebben wel Cartier Bleu, maar... Ja, dat is toch een andere vibe als dit. Dit is nu nog eens een huisje voor ons, hè. Echt zo een schattig bolhuisje. Tussen alle huisjes in. Klein. Ja, cool, hè? Wow, waarom praat ik zo? Ja, het is wel een grappig huisje, dit. Ja, we zullen waarschijnlijk heel ver naar achter liggen. Dat is, weet je waar we mij aan doet denken? Kent je... Hoe noemt dat weer van die muis? Die film, die tekenfilm. Muis? Ja, Stuart Little, is dat die? Ah, ja. Die hebben toch zo in New York dan zo'n huis tussen alle hoge gebouwen. Ja. Of Up, is dat ook niet zo, die vibe? Nee, Up is toch de vliegende. Ja, die huis. Komt er ook zo tussen gebouwen te staan. Ik heb geen idee. Ik denk een van die twee films lijkt echt op dit. Wow, dit is wel best een gare plek voor mensen. Ook als ik aan die kant ga kijken. Ik weet niet of ik het hier goed kan laten zien, maar hier ligt gewoon een fiets. Kijk, hoe lang zou die hier al liggen? Amai, wie weet van waar die komt, die fiets. Die is misschien helemaal tot hier gedreven. Dat is best gek. Zou dat naar alle Kobe's? Hoezo? Japans steekhuis Kobe. Ja. Kijk dan ook wel voor een trapje eigenlijk, hè? Zou die hier dan ooit boten hebben gelegen of zo? Kom hier naar beneden. Kun je hier fietsen?
fietsen van de trap af. Ja. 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 Het wel halen voor mij. Camera Express. Dat hebben we ook niet veel bij ons, hè? Nee, Antwerpen. Je moet altijd helemaal naar hier of naar Antwerpen komen daarvoor, maar even rondkijken. Helaas mensen, ze hadden niet wat ik wou of wat ik wou testen. Even gewoon even nieuwe body of zo voor ja, het klapschermpje. Maar het was wel altijd even leuk om daar rond te kijken in die winkel. Dus nu gaan we weer terug, hè? Op ja, de andere brug. Want daarnet liepen we daar helemaal van achter. En trouwens, kijk eens, ik weet niet, het is best een beetje sketchy, maar de kerstverlichting hangt hier gewoon nog. Of al. We gaan zo meteen naar huis, maar voordat we gaan vertrekken, heeft Bo nog even natuurlijk koekjes gekocht van een bekend koekjes iets of zo. Je hebt dat weer gevonden op TikTok. Mm, ja. Ik wil ook wel eens ruiken hoor. Ze zagen er wel echt goed uit. Mm, oh, die zijn nog een beetje warm. Het zijn zo echt zo van die lekkere dikke koekjes. Well, laat eens eentje zien, die melkchocolade. Die wil ik wel eens proeven. Ja, kijk. Oh, wauw, dat is toch top. Ja, we hebben ook pistache en zo. Zal ik proeven? Ja. Mm. Lekker? Oh. Maar er zit geen aan. Echt zo'n koekje. Mmm. Hé, hey, dat had ik niet. Nee, je moet kijken. Wauw. Het is wel echt lekker. Goed hoor. Mm. Noemde ook echt zo het keukske. Of hoe zeggen ze dat hier, denk je? Het keukske. Zo zeggen ze dat niet hoor. Het keuken. De keuken. Volgens mij betekent dat een koekje. Maar in het Maastrichts gewoon. Aha. Een keukske. Een keukske. Dat gaat toch niet van de. Dat gaat toch geen keuken betekenen als dat koeken verkoopt? Wat is dit? Het keukske. Het keukske. Het koekske. Ik denk het keukske. Met liefde gebakken in Maastricht. Zo, mensen. We zitten terug in de auto. Het is echt warm, hè. Bo heeft ook gewoon een hard trui uit. Mm. Verdrinken ook doet echt goed. Nou, we zijn een paar uurtjes hier geweest. Het is nu ongeveer middag, dus we gaan nu terug naar huis. Hoe vonden we het? Heel leuk. Heel leuk. Maastricht is altijd wel leuk om hier te komen. Maar deze parking is wel echt duur. Hoe lang hebben we hier nu gestaan? 2,5 uur. 2,5 uur en we moeten 7,50 euro betalen. Dat is 3 euro veel. Per uur. Dit is ook al stom eigenlijk aan deze parking. Die heeft nog niet eens nummerplaatlezing. Dat vind ik, kijk, moeten we al zoveel betalen, moeten we hier nog zelf een ticketje insteken. Ja, we zijn daar gewoon van bij ons. Ja, in Hasselt zijn ze... Gewoon... En in Hasselt is het echt goedkoop eigenlijk, 1,5 euro per uur. Per uur, ja, dus... Dan is dat nog best goedkoop als je dit ziet. Maar goed mensen, wij gaan nu weer op naar huis. Let's go. We zijn weer lekker thuis mensen. We zijn weer terug thuis. Hallo Poortje. Hallo. Kijk eens, we hebben... Bo die vond het een beetje gek dat ze heel veel volgers ineens bij kreeg op Instagram. Dat was echt super random. Ze zegt ineens tegen mij van, ik kreeg de hele tijd volgers bij. Maar ik weet niet waarom. Laat eens zien hoe het komt, want het is best wel grappig en heel leuk eigenlijk. Kijk, op haar Instagram-pagina van haar school staat ze gewoon gepost. En ook als eerste slide. Bo en 6 anderen deelden hun proclamatie. Ja, het was wel de simpelste naam natuurlijk. Ja, het was de kortste naam misschien voor te typen, daarom dat je in de titel staat inderdaad. Maar ik heb cinema-tickets gewonnen. Ja, leuk. Dan kunnen we nog gaan naar het cinema. Ja, echt heel leuk. Dat is wel... En heb je die al gekregen? Nee. Ik moet die gaan afhalen. Ah, nice. Op school morgen doen. Maar dat was dus wel grappig, want Bo zei echt zo van, hoe kan ik nu zoveel volgers bij krijgen? Want je had ook geen melding daarvan gehad dan, dat je getagd werd. En ineens ze zoekt haar school op, staat ze daar weer op. Gewoon ook als eerste met die titel. Dat moet ook weer lukken. Inderdaad, dus iedereen ziet dat. Ja. Bo en 6 anderen. Ja, je hebt echt geluk. Of ja, zij hebben geluk dat jij maar 2 letters hebt. De media achtervolgt mij echt. Dat is echt. Laten we trouwens deze week maar even verder gaan met de tuin op te ruimen en zo. Even het gras te maaien. Omdat deze week wordt de verkoop van het huis verder gezet. Dus dan moet alles proper zijn en dan ga ik weer foto's maken van de buitenkant en zo, van de tuin. Dat moet ook allemaal netjes zijn. Van voor ook de inritten en zo, want binnenkant hebben we al van verschillende kamers. Moeten we wel nog een paar doen. Maar ook vooral ja, hier, dat is natuurlijk wel een mooi plaatje als het er allemaal mooi bij ligt. Ook het zwembad terug even poetsen, dat ik daar ook foto's van kan maken. Dan kunnen we het eindelijk verder zetten, want het is niet goed als het te lang aansleept allemaal. Dat is ook niet gezond voor de bovenkamer hier. Maar dat is misschien wel iets wat ik morgen kan doen. Of ja, wat ik morgen van plan ben eigenlijk. Om gewoon alles clean te maken, alles te poetsen en de verkoop verder zetten. Wow, super schattig mensen. Ik was zo net even buiten op, aan de straatkant. Omdat ik had de vuilzakken buiten gezet, alleen die zijn niet opgehaald op een of andere manier. Ook van de rest niet. Was ik misschien te vroeg? Wacht, hier hangt de kalender wel. Wacht, hoeveelste zijn we? Oh.
Ze komen pas volgende week dinsdag. Goed, ja, dan gaan ze natuurlijk niet opgehaald worden. Dus ik wou even de vuilzakken binnenzetten. En ik zag gewoon in de verte een egeltje lopen. Kijk maar even mee. Oh, kijk hoe lief. Oh, garm. Ja, mensen, dat is toch super schattig. Oh, ik vind dat zo jammer dat je geen egel mocht houden, want dat is een beschermde diersoort en het kunnen heel veel ziektes met zich meedragen en zo. Maar oh, dat ziet er zo cute uit. Ik wist zelfs niet, totdat ik hier kwam wonen, wist ik niet dat dat echt leefde hier in België. Ik dacht dat het echt meer in de Ardennen was. Maar ik had er pas ook eentje hier in het kippenhok. Ik denk dat ik dat ook wel in de vlog had gestoken toen. En nu zit die weer gewoon op straat. Misschien is dat wel gewoon diezelfde, hè? Dat zou wel kunnen eigenlijk, hè? Ja, zeker. Maar dat is zo lief. Oh, ik vind dat zo zielig, want ik hoop gewoon dat die ook vriendjes hebben of zo. Dat die niet helemaal alleen buiten zijn. Dat zou ik echt zielig vinden. Maar het is zo, zo schattig. Het is echt... echt heel lief. Jongens en meiden, dit was het dan alweer voor de vlog van vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet vooral niet te liken, te reageren en te abonneren. En dan zie ik jullie morgen om 5 uur in een gloednieuwe vlog. Ciao!